Ja, Willem, het is een verrassingsmiddag. Je weet allemaal niet wat er gaat gebeuren. Je zit sprakeloos voortdurend. Ik hoor je gillen en vreemde kreten slaken als er weer iemand geweest is. Je gaat nu ook een vreemde kreet slaken. Je bent een fijnproever en iemand die het goede lied kan waarderen. Als ik je zeg dat hier vanmiddag voor jou wil optreden Jules de Korte. Is er misschien één speciaal lied van Jules de Korte waarvan jij zegt van ja, dat heeft voor mij een speciale betekenis? Ja, alsjeblieft het bruidspaar. Waarom? Omdat het te maken heeft met mijn geboorte. Mijn ouders trouwden op 30 november 1917 en ik werd geboren op 10 april 1918. Zodoende. Dames en heren, Jules de Korte met het bruidspaar. Paar kwam stijf gearmd van het stadhuis, geëscorteerd door slechts een paar familieleden. Er zou geen bruiloft zijn omwille van de vrede, alleen een heel bescheiden schijnreceptie thuis. En in de ouderlijke woning van de bruid kreeg iedereen een kopje thee en een gebakje. Er waren 4 felicitaties plus een pakje. En na een uur liet men de laatste gasten uit. Toen was het allemaal gelukkig weer gewoon. Ze gingen zwijgend naar hun zolder met z'n beiden, waar niemand zag hoe hij haar troostte toen ze schreide. En 5 maand later werd ze moeder van een zoon. Die kreeg de namen van papa aan vaders kant, als een gebaar van goede wil aan de familie. Men stuurde kaartjes rond naar ieders domicilie en plaatste voorts een advertentie in de krant. Welnu, de enige die kwam was Truus van Hoof. En al de anderen lieten taal nog teken merken. Die zaten zondags vroom en vredig in hun kerken, om God te danken voor hun spijkerhard geloof. Jarige Wim, het is een lange middag, hè? Voor je het weet ben je 76. Tot gisteravond de geest over mij vaardig werd om een feestversje te maken. En nou weet ik niet hoe moeilijk dat is, maar er zit een refrein aan dat versje. En ik zou eigenlijk willen dat iedereen dat op de duur meezegde. Behalve in het laatste couplet. Dan moet je even oppassen. Het heeft veel coupletten, dus we kunnen de tijd vooruit. Gewoon een zondag zonder slag of stoot. De klokken hebben hier en overal hardop geluid. Klokken van klein tot groot. Vertrouwde klanken in ons tranendal. Maar plots zong er een feesttoon door den landen, van west naar oost, van Goes tot Glanerbrug. Al die het hoorden klapten in de handen. Wim Ibo, 75. Dat is de refrein. Kinderen zongen het 100 uit op straat. Jongens en meisjes dansten op het plein. Bejaarde mensen raakten aan de praat en vroegen wat er aan de hand kon zijn. De radio, de televisiebeelden en alles wat maar rijmen wil op ug brachten hun boodschap die ons mededeelde.
Wim Ibo, 75. Heel goed. Het leek een groot nieuw paasfeest, zo gezegd. Problemen smolten in de lentezon. Ruzies en veten werden bijgelegd. Opeens kon alles wat voorheen nooit kon. De vreugde stroomde uit over de grenzen. De wereldmedia verschenen vlug met microfoons en televisielenzen. Wim Ibo, 75. Prachtig. Vandaar dat ik niet achterblijven wil en jou ter eer dit versje heb gemaakt. Ik hoop dat je vandaag, 18 april, in volle staat van feestverrukking raakt. Betreed de toekomst zonder angst en beven. Verleden tijd keert immers nooit terug. Mogen wij eenmaal met elkaar beleven? Wim Ibo, 95. En na afloop van dit schone programma zullen wij jou straks in de officieuze pauze dit vers overhandigen. Dank je. Mooi overgetypt. Gaat in de pakboek hoor, als je wilt. Goed zo, dan ga ik nog even verder, is dat goed? Goed, dit gaat over de verre toekomst. Als ik in de hemel kom, wil ik zitten op een klokkenstoel. Wil ik eten van een ganzenbord, wil ik drinken uit een vensterglas. En blij zijn om de woorden die voorbij zijn. De giftig scherpe woorden die als wespenangels staken. De woorden van de stormloop met de kop tegen de muur. De woorden hete olie op het teugeloze vuur. De woorden van dum-dum die hartverscheurend konden raken. De woorden waar geen geest tegen bestand is op de duur. Als ik in de hemel kom, wil ik wandelen in het wagenpark. Wil ik rusten op de wereldbank. Wil ik knippen met de engelenschaar en zingen om de woorden die vergingen. De afgesleten woorden bij geboorte en bij sterven. De woorden van de feiten zetten zoden aan de dijk. De woorden in de strijd om het belachelijk gelijk. De woorden die het kostbaarste moment konden bederven. De woorden van de afgunst en het liefste ging door het slijk. Als ik in de hemel kom, wil ik roken uit de orgelpijp. Wil ik fluiten in de vogelstand. Wil ik scheep gaan op de botervloot in vrede dat de woorden zijn geleden. De bikkelharde woorden en de hele halve zachte. De woorden waar men eeuwenlang het volk mee heeft bedot. Verzonnen door de duivel en gesproken namens God. Die telkens nieuwe legers tegen elkaar in stelling brachten. Spreek dus op mijn begrafenis het liefst geen woord tot slot. Maar één vraag, daar draait alles om. Of ik in de hemel kom. We doen er nog één, zonder te liegen.
de leugen loopt op zacht geschoeide voeten. Haar gang is licht, haar aanblik is koket, zodat wij ons constant beheersen moeten om niet verstrikt te raken in haar net. We eten immers liever zoete hapjes dan rauwe bonen zonder kraak of smaak. Men vangt meer vliegen met frivole grapjes dan met een preek, dat is een klare zaak. Vandaar dat wij haar gretig binnenlaten. Ze praat zo aardig en ze zingt zo mooi, dat het ons amuseert in hoge mate. Ze is dan ook ons allerlichte kooi. Ze weet het zo geraffineerd te spinnen, dat wij onmiddellijk door de knieën gaan. Wat zou je zonder haar moeten beginnen? De leugen biedt ons grond om op te staan. De waarheid heeft geen ranke ronde vormen. Haar blik is streng en zo is ook haar stem. Soms komt ze zomaar bij je binnenstormen en zet je met één woord volkomen klem. Ze grijpt je bij je hart en je geheugen en spreek je haar al tegen, je verliest. De waarheid is heel anders dan de leugen. Ze draait het hoofd niet eens om als ze niest.